Titus en zijn broer luisteren naar verboden muziek. Muziek is natuurlijk van de duivel, dus in deze wereld mag er absoluut niet naar muziek geluisterd worden. Gelukkig zijn er muzikanten, zogeheten gitaarmannen, ook outcasts, die langs de paden trekken en stiekem platen maken en soms wat spelen langs de paden en dan hopen dat ze wat geld krijgen of wat te eten. En dat gebeurt. En soms worden ze opgeknoopt aan de snaren van hun eigen gitaar. Titus en zijn broer willen eigenlijk niets liever dan ook gitaarman worden. Zoveel houden ze van muziek. En dat begint er natuurlijk mee dat ze eerst een gitaar moeten hebben. En ze krijgen een gitaar. Maar ze hebben geen idee hoe je daarop moet spelen. En daar schiet vader te hulp, want die komt op een zekere dag, als zij in de bedstee een beetje zitten te klooien met hun gitaar, met een stapeltje papieren aan waar vingerzettingen op staan. Ik bestudeerde zo'n diagram. E groot. Drie vingers, twee op de tweede en één op de eerste fret, wat we toen nog ijzertjes noemden. Ik sloeg de snaren aan en een onaardse harmonie vulde de bedstee. De klank van zon die door wolken breekt. Ik werd licht in mijn hoofd en in mijn buik kietelde iets, ongeveer zoals toen ik naar het meisje met de sproeten had gekeken. Titus wees naar een tweede diagram. Nu die. B7. Een man die daadkrachtig een ander pad inslaat. En deze. A mineur. Regen in een bos. En deze. G majeur 7. Terugdenken aan een verloren tijd. Titus begon te neuriën. Het was al bijna een liedje. Voor de gitaarspelers onder jullie zal misschien iets opvallen. Namelijk dat ik mijn gitaar verkeerd omhoud. Niet alleen dat ik linkshandig speel, maar ik speel linkshandig op een rechtshandige gitaar. Mijn dikste snaar zit beneden en niet boven, zoals zou moeten. Dit heeft alles te maken met mijn broer, die rechtshandig is. Hij wilde op een zeker moment ook graag een gitaar, maar we hadden net genoeg geld voor één gitaar. Dus hij heeft het correct kunnen leren en voor mij is alles verkeerd om. Hetzelfde geldt voor Titus en zijn broer, die immers spiegeltweelingen zijn. De verteller is links en speelt verkeerd om, net als ik, en Titus is rechts. En die kan normaal spelen wat ik niet kan.